En we beginnen met het bericht dat er volgens minister Hato een conceptwet is voor de bescherming van vrouwen. Er is deze week veel aandacht voor het feit dat volgens advocaat Alicia Blonk politie vrouwen die aangifte komen doen tegen gewelddadige partners niet serieus worden genomen. Dat kan soms hele ernstige gevolgen hebben. Vrouwen worden mishandeld en in sommige gevallen verliezen ze zelfs het leven daarbij. Alicia Blonk heeft dat in de rechtbank gezegd. Het parlement heeft hier ook vragen over gesteld aan de minister. De minister van Justitie Hato liet weten dat er volgens hem een verschil is tussen femicide en relationeel geweld. Femicide is echt haat tegen vrouwen waarbij de vrouw om het leven wordt gebracht. Relationeel geweld is iets anders, maar dan moeten beide zaken hard worden opgetreden. Hij heeft instructies gegeven aan het Corps Politie Curaçao om te onderzoeken welke mogelijkheden er zijn om een gespecialiseerd team op te richten onder de naam Respect en Bescherming. Ook zijn er verschillende wetten in ontwikkeling. Zo zijn er volgens minister Hato is er een wetsconcept gereed waarbij tijdelijke huisverboden kunnen worden opgelegd wanneer er sprake is van psychologisch geweld. En dat zal ook als strafbaar feit worden aangemeld. Die conceptwet circuleert momenteel ter advisering bij verschillende instanties. Maar het is volgens de minister wel de bedoeling dat er daadwerkelijk ook maatregelen worden genomen aan dit probleem. Relationeel geweld is een groot probleem op Curaçao en moet ook door iedereen serieus genomen worden. En daarbij geldt natuurlijk voor de politie, maar ook dat de rechter dadelijk mogelijkheden heeft om daar hard tegen op te treden.